Goedendag. De eerste dag van juli begint met veel bewolking en lokaal druilerig weer. Maar geleidelijk aan kruipt de zomer uit zijn dip. Want het laagdrukgebied wat de bewolking en de druilige condities veroorzaakt, zal geleidelijk aan naar het zuiden van Scandinavië gaan trekken. En vanaf morgen krijgt de zon meer ruimte. Maar het blijft wisselvallig. Vanmiddag is lokaal wat lichte regen of motregen mogelijk, met name in de oostelijke delen van Nederland. In het noorden komt nu en dan de zon tevoorschijn, daar de hoogste temperaturen 20 graden. Elders is het onder de bewolking 16 of 17 graden en daarbij staat niet al te veel wind vanuit het westen. Morgen ziet het er beter uit dan vandaag. Vooral in de middag komt de zon tevoorschijn en 's avonds blijft het overal droog. Maar 's ochtends is er veel bewolking aanwezig, lokaal mist en kan het ook nog druilerig zijn. Met meer ruimte voor de zon wordt het 's middags 20 tot 22 graden. Morgen houdt de wind het rustig. Van het weekend wordt het warmer. 23 of 24 graden op de zaterdag en zondag. Het blijft grotendeels droog in de ochtend met nu en dan zonneschijn. Vooral in de middag en avond kunnen een paar stevige regen- en onweersbuien voorbij gaan trekken. En na het weekend blijft het wisselvallig zomerweer met een graad of 20 in de middag en regelmatig een enkele bui. Ik wens u een fijne dag.